Vandaag in Experiment met Vincent. De vraag: kunnen we Finny laten opstijgen? Rapapapapapam! Komt u maar! Finny. Ik moet de hele tijd voor de Fuscino aanvoeren. Maar vandaag heb ik het niet gedaan. Ah. Wat gaan we doen? We gaan je de lucht in krijgen. Althans, een poging doen tot. En hoe gaan we dat doen? Het gaat goed komen. Heb je een helmpje bij je? Ja. Okay. Heet dit eigenlijk een wip of een wipwap? Ik heb het net gegoogeld. En hoe heet het? Een wipwap. Een wipwap. Hoe zwaar ben jij, Finn? Kilootje 85. Nou, dat zou dan moeten doen. Doink! Nou, dat is helemaal niks. Even met z'n tweeën? Even met z'n tweetjes. Even met z'n tweeën. 3, 2, 1. Nee! Oké. Nou, ik heb wel een plan. Wat hebben jullie nou toch weer? Zijn zo terug, Finn. Finn! Wat dacht je hiervan? Nou weer? Wat is dit nou? Dit is helium. Zo'n goed plan. Kijk even. Hou ze even vast. Doen jullie even knoop aan dit? Alles goed? Jongens, nou even serieus. Ja, nee, dat vind ik ook. En dat is 1. Oh man, wat is dit toch gekloot? Toe, heb jij vroeger op ballonnenblazen gezeten of zo? Is dat een sport? Ja, ik denk het wel. Het is in ieder geval een sport die Gert een keer kan. Ja? Is het weer zover? Ja, gaat ze 1 voor 1 doen, Gertje? Nee, deze even voor de zekerheid. Hè? Hier, daar gaat hij al. Ja? Ja, je voelt echt wel een beetje trekken. Oh. Als er een harde wind komt of zo, dan word ik gewoon meegetrokken. Ik ben benieuwd waar ik daar terecht kom. Of kom ik niet zo ver? Wat zeggen ze eigenlijk voordat een zo'n ballonvaart start? Behouden vaart. Behouden vaart, hè? Behouden vaart! Zeker een meter! Ja, man. Lekker, jongen. Ja, maar ik voelde ook toen ik viel, ja? Dat ik echt zeg maar een soort mini-parachute had, weet je wel? Vet, man. And then to touch me, till I can get my satisfaction. Ik vang je op, Finn. Hey! Yeah! Maar zag je hoe langzaam ik ging? Ja, nee, man. Maar even serieus, ik ging echt langzaam, hè? Hoi, joh. Ik zeg, vliegen lukt niet. Vliegen is lastig, maar het is wel een soort parachute. Je hebt wel een zachte landing. Ja. Nog een keer doen? Nee, ja. Ha, die Ries, hè? Die scheidt ook heel zijn broek vol. Dat is gewoon een regisseur. Die scheidt zijn hele broek vol. Die scheidt gewoon zijn hele broek vol. Die is gewoon aan het werk. Die hond die ruikt dat. Ja, ik begin hem ook al een beetje te scheiden. Ik vind dit echt... Ik snap niet hoe jij zo relaxed kan zijn, Toon. Even serieus. Ja. Ben je ons gebeten door hem? Ja? Echt? Hier? Zonder bescherming, ja. Nee, mijn hand gewoon. Ja, dat zie je niet. Hier. Ik weet het ook niet eens of het rechts of links was. Ik was heel jong. Wie heeft dit eigenlijk bedacht? Ik. Ja? Ja. Waarom? Ja, omdat ik zo van honden hou. Maar wat wil je ermee bereiken? Doe het lekker zelf dan. Ik doe het ook. Waarom moeten we ook alle drie? Wat is dat nou voor onzin? We kunnen toch even gewoon... Kan je niet een keer joker inzetten? Toon begint verspannen. Oh, echt. Gaat het niet? Ik vind echt oprecht heel eng. Kunnen we ook zeggen dat we het niet doen? Ja, vind ik best. Nou ja, kijk, alles kan, maar wil je echt zo'n persoon zijn? Oh ja, Brian. Oké, Brian. Heb je die armen gezien van Brian? Daar kan ik niet tegenop, hoor. Nee. Nou, ik ga grappen maken, maar ik scheid echt heel mijn broek voor. Hoor je? Hoor je? Oh, mijn god. Oh, ik zweer het je. Kom dan. Oh, nee, man. Kijk, hij wordt helemaal opgefokt. Ja, als hij aan de lijn blijft. Mag je arm helemaal stilhouden? Nee. Las! Dit moment! Ik moet eerlijk zeggen, dat was best wel eng. Vooral omdat die hond ook zo'n enorme kracht heeft. Maar ik denk dat jullie het nog veel enger vinden. Want jullie hebben helemaal niks met honden. Niks. Niet veel. Groot!
kijkt gewoon roeteloop. Oh, joh. Gozer. Het is een meisje, Gert. Het is een meisje, Gert. Gozer wijfie. Gozer wijf. Las. Rutte. Yes. All right. Nou, Gert, hij hoe was het? Hij echt hard om afrennen, hoor. Brian, als hij me bijt, ik trek je hele verzekering leeg. Hij gaat je sowieso bijten, dat is het idee. Ja, maar als hij me bijt. Ja, als hij me kapot maakt. Nee, maar je gaat hem toch niet vandaar laten lopen? Jawel. Gozer, even. Nou, yes. Kom even iets dichterbij, kom iets dichterbij. Want ik ga vanaf daar. Dus hij goed stevig, dat je niet omvallen. Hij kwelt toch helemaal, shit. Vin, de arm weg. Waar moet deze arm? Rijden. Achter jou. Achter me, oké. Okay. Dat gezicht. Ja. Gaat goed, Vin? Nee. Rustig. Las! Ja, ik sta hier. We gaan gewoon verkeerd. Kom, gozer. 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 Nou, bedankt, hè. Hey, Vin. Las! Ik vind niks. Ik vind ook niks. Nee. Het is niet voor herhaling vatbaar. Lijkt me niks. Misschien voor Toe wel. Misschien kun je mij naar huis nemen. Nou, lijkt me wel wat. Ja? Ja. Even voor thuis, als je wakker wordt. Ja. Een soort wekker. Dan weet ik in ieder geval dat jullie nooit meer langskomen. Dat scheelt. Het is tijd voor snelheid, spektakel, gevaar. Jongens, roll in. Woep. It's the sound of the police. That's the sound of the police. That's the sound of the police. Jongens, ik zeg, naar de startplek. Nee, mijn auto. Lekker, Vin. Heren racers, het parcours is als volgt. Je gaat hier naar beneden. Tussen de banden door, bij de pijl naar links, ga je uiteraard naar links. Ja. Dan maak je bij de rotonde even een rondje. Dan slaan we niet meer tussen die pylonnen heen. En dan pats zo door de finish heen. En dan staat onze poetspis. Vlaggedraagster Mees, die staat er dan. Om jullie te feliciteren. Gentlemen. Start your engine. Go! Ik duw je van de baan. Kijk, dat is mooi. Oh, wat een heuvel. Ja, dat rondje lukt niet hoor, Gert. Rondje om de rotonde, hallo. Vinnie is weer aan het vals spelen. Vinnie moet nog een rondje. Hoe is het, Vin? Gozer, ik zit vast, man. Gaat hij hem slalommen? Nee, hij gaat hem niet slalommen. Dat betekent dat ze allebei gedisqualificeerd zijn. Oh, jongens, wat gebeurt hier nu? Rutsers. Ja, doet het niet. Rutsers. Gert, ondanks dat je niet helemaal goed slalomde, ben je toch de best of the worst. Dus jij gaat een rondje tegen mij, jongen. Racers, finale ronde, start your engines! 3, 2, 1, link! Go! Papi doet rollen te racen. Papi maakt veel kilometers. Papi draagt een graag op het leven. Plaatijd van Peter. We hebben een winnaar.